Ah, eu lhe amo muito também. Beijo grande. Tchau, meu amor. Tchau, querida. Het was een mooie dag in de herfst. Varkentje plukt appels uit de boom. Goed. Well done. Als je voor het examen wil slagen, dan is If het you want belangrijk to dat je pass the veel tijd aan exam, besteedt it's important to aan spend video. lots of time on it Zodat je and to goed practice voorbereid lots wordt so you can come to the exam well Nu heb je bij prepared. de videoband Along with the die video you're now een watching, fotoboek there's a book of gekregen photographs. en een But that's not all. Als je nou klaar bent, Because met when you've kijken, finished watching the video, luister dan it's naar time to listen to this cassettebandje. Cassettebandje. cassette tape. Want op dit Because on this cassettebandje tape, staan you'll alle find vragen all die the tijdens het questions you could be examen asked during the gesteld exam. worden. Let op. Here we go. Verkeerde bandje. Wrong tape. Right. In welk deel van de wereld ligt Nederland? Waar ligt de grootste zeehaven? Op het examen During the exam, you'll be asked a selection from these 120 questions. So the same questions as the ones in your book of photos and on the cassette. Daar heb ik nog nooit van gehoord. Je kunt het You can taalexamen practice ook for the oefenen. language examination Je kunt opbellen too. naar een computer You can en dan phone kun je into a met die computer and oefenen. practice with the Hoe computer. dat moet, How? staat op dit Follow the formulier. instructions. Marcia, ben je are klaar you voor ready het for the examen? exam? Ja. Yes. Goed zo. Right. Als je je goed hebt voorbereid, dan bel When je you're naar de properly Nederlandse prepared, ambassade ring of the naar de Dutch Nederlandse embassy or the Dutch consulaat om een consulate afspraak te and make an maken wanneer je appointment to het come and do the examen moet komen exam. doen. Boa tarde, meu nome é Márcia Barcelos. Eu gostaria de... De ambassade The embassy vertelt will je tell you wanneer on je which voor het date and at examen what op de time you have to ambassade be here for the aanwezig moet exam, zijn. En ook and wat what je you need to mee bring moet with you, bijvoorbeeld je like your passport or any other proof of identity. They'll also tell you what you have to pay for the exam. Het is wel On the belangrijk day of dat the je op de dag van de appointment, afspraak it's important to arrive on time, or you won't be able to take the exam. Ah, just in time. Come on. At the embassy, you'll first have to report to reception. Good morning, could you tell me where to go for the exam? Links in de hoek zijn. Hello. Good morning. Coming for the test. Okay. First, I would like to take your picture. Daarna wordt er een foto van je Stand in front of gemaakt. the camera. Then they'll make a photo of you. Thank you. Could I please have your passport? Make a copy. En een kopie van je paspoort of je identiteitsbewijs. And they'll need a copy of your passport or identity card. Thank you. Now I would like to take your fingerprints. If you could put your fingers on the scanner one by one, please. Dan wordt er een digitale scan gemaakt van je 10 vingers. Dit is om fraude bij het examen te voorkomen. Then a digital scan will be made of your 10 fingers. This is to prevent examination fraud. Thank you. If you could go to the next desk, we can proceed with the exam. Oké. Thank Very you. much. Daarna word je gecontroleerd met een handscan. Then you'll be Dat is voor checked de with a hand scanner. That's for security. That's also why you're not allowed to do the exam wearing a heavy veil, because of course something could be hidden there. No dictionaries are allowed, no mobile phones, no bits of paper. The only things you're allowed to take in with you are a pair of reading glasses or a hearing aid if you need them. Als je dit allemaal achter de rug hebt, dan kun je aan When het you've done examen all beginnen. this, you can start the exam. Het examen The gaat over exam de takes telefoon. place over the Daar lees je telephone. natuurlijk, er zit Of course, you iemand aan de imagine andere there's kant van de someone on lijn. the other end Maar of the dat is helemaal phone, niet but waar. that's not Je so. gaat praten You tegen will een be talking to a computer, Eentje die kan luisteren naar one wat which jij can zegt. hear what you Maar hij say, kan alleen niks only it terugzeggen. can't reply. Hello again. I will now explain to you how the exam works. Could you please put the headset on? Ja, sure. Als je een If you're wearing a hoofddoek draagt, zorg headscarf, dan dat hij make zo sure dun it's as mogelijk thin as possible. Please make sure that the microphone is in front of your mouth. is. Je kunt tijdens het examen niet You're not stoppen. allowed to stop Dus als je during the iets wil exam, vragen, so if moet je there's dat anything doen you want to voordat je ask, begint. do it before you start. How long will the exam take? It will take about 20 minutes. Oké. Je begint eerst met een examen waarin je kennis over de The Nederlandse first exam samenleving is the one testing your knowledge of Hiervoor Dutch krijg je een society. boek met foto's. You'll be given a test book of photographs. We will start the exam now. Zeg alstublieft de naam van de stad en van het land waar u nu bent. Brasília, Brasil. Dit is nodig This om is de lijn necessary te to toetsen. test the phone line. It's important to speak as loudly and clearly as possible. Wat zijn de kleuren van de Nederlandse vlag? Ja. Rood, wit en blauw.
Wie is dit? Willem van Oranje. Wat is de hoofdstad van Nederland? Amsterdam. Dit was de laatste vraag. Dank u wel. Het examen van kennis van The de exam Nederlandse on Dutch samenleving society is over. Pauze. Time for a break. Did it go well? Yes. Daarna Then begint the de language exam will start. Can you please put on the headphone again? Ja. How long will you take? This time the test will take 10 minutes. Okay. The test will start now. Wie is er dan aan de beurt? Wie is er dan aan de beurt? Daar heb ik nog nooit van gehoord. Daar heb ik nog nooit van gehoord. Dat is niet waar. Dat is niet waar. You can take your headset off now. Oké. Ging het goed? How'd it go? Ja. Well, Je krijgt niet meteen de you won't uitslag get your van je results examen. immediately. Sommige Some embassies will send them by zullen post, post and sturen, others by de email, or they may be hung on the announcements board at the ambassade embassy zelf. itself. Als je het If you examen nou fail niet the hebt exam, gehaald, you won't be dan kun je allowed ook to niet meer go to the meedoen. Netherlands. Maar dan But kun you je can wel weer always do opnieuw the exam examen doen. again. Moet je weer een You then afspraak have to maken make a bij de new ambassade appointment at the en ook weer embassy, opnieuw and you have to betalen. pay again. Ja, Hey, je hebt het gehaald. you passed! Gefeliciteerd. Congratulations! Als je geslaagd bent, If you is de pass, uitslag this van is het valid examen for 1 1 jaar year. geldig. The results will be relayed to the computer at the IND in the Netherlands. This is necessary for your application for an MBV, the temporary staying permit. If everything goes according to plan, you'll hear within 3 months whether you have been granted an MVV. For any questions, contact the embassy, or your partner in Holland can contact the IND. Dan ga je naar Nederland. Then you go to Holland. Within 3 days of your arrival, you'll have to report to the office of the Foreign Police. Hier op de afdeling burgerzaken van het gemeentehuis. Here moet je at je the Council's verblijfsvergunning Department of aanvragen. Civil Affairs is where you have to apply for your residence permit. Goedemorgen. Peter Kamping. Peter Kamping. Dank u wel. Aanvraag verblijfsvergunning voor uw vrouw, hè? Ja. Is ook een paspoort meegenomen? Als je in Nederland mag If blijven, you are krijg allowed je to een stay in vergunning voor Holland, you will be bepaalde given a tijd. vergunning Dat for is een bepaalde verblijfsvergunning tijd, voor or 1 a jaar. temporary residence Je moet permit. deze vergunning That's a na een staying jaar permit for laten 1 verlengen. year. After a year, you'll need to have this permit renewed. When you are applying for or extending a staying permit, you have to pay. Hier is het paspoort van uw echtgenote. Ja. Dit is een sticker in dat ze in ieder geval 6 maanden hier kan blijven. In die 6 maanden krijgt ze bericht van de Immigratie- en Naturalisatiedienst. Voor haar verblijfsvergunning. Prima, ze gaan steeds Ja? meer. Oké, dankjewel. Na 5 jaar kun je een After 5 verblijfsvergunning years, voor you can onbepaalde apply for a tijd aanvragen. permanent residence permit. hoef je niet This does jaarlijks not te have to be verlengen. renewed each year. Once in the Netherlands, you'll have to do another naturalization exam, a different sort of exam from the one you're going to do now. It's more extensive, more difficult, and you'll need to be better at Dutch for it. Als je binnen 3 jaar voor If dat you examen pass that slaagt, within dan 3 kun je years, deel van de you can get kosten part of the course money back. If you take longer to pass it, you won't get any money back. Either way, you have to pass the exam within 3.5 years. If you don't take the naturalization exam, you'll have to pay a fine after 3.5 years. And you won't get a vergunning voor onbepaalde tijd. No permanent residence permit. Nederland lijkt For voor many veel people mensen who die don't het know the land niet Netherlands, kennen, it looks like paradise. maar niet But zo nothing is. happens by itself.
There are opportunities here in Holland to build a future together, but you yourself will have to work hard for it.